Van de morgen vaarde de Urker Kotter bij de skipswerf van Vandaan met dok in. Daar komt het schip stadig op het water en kunnen de viskers de skeer met eigen zien. Het is absoluut een behoorlijk gat, dat is duidelijk. Valt u mee of valt u tegen? Zo op het eerste gezicht valt het mee, lijkt het erop. Maar goed, de schade is natuurlijk nog steeds aanzienlijk vanwege de betimmering in het visruim en de apparatuur in het visruim. Maar qua ijzerwerk, ja, valt het mee. Sneurt de jongen het mis. Zo er tegenaan. Een groot vrachtschip wil onlees in de haven, maar rekkert na alle gedachten terug de wien uit koers en ramt de kotter. Het schip leidt de komende zomerweekend op het droegen van reparaties. De viskers staan dus voor eerst onder wal. Balen natuurlijk, wordt een goede visvangst gerealiseerd. De visprijzen zijn hartstikke goed. Ja, het is gewoon balen. Hier zit niemand op te wachten. De skeer van $1 miljoen is een combinatie van de skeer onder het schip en de skeer terug dat er weekendlang het viske worden kan. Maar die kosten binnen alle gedachten voor de verzekerder.